ik een week of 4 alleen heb ik zelf maar mijn auto laten krijgen, heb ik een zonnepomp in de wetterlijn. Vanaf dat moment heb ik het geregeld met deze organisatie hier, dat we hier overvaren. De steiger is helemaal klaar, maar dat leidt een noodsteiger. Dus we hopen dat dit een leuke toevoeging is aan deze fiets in de Lauwersland Fietsvierdaagse. Ja, want hoeveel mensen doen er mee? Er doen alle dagen rond de 300 mensen mee. De fietsen de 200, meer van 220 fietsen alle 4 dagen. Die fietsen alle 4 dagen en daar ben alle dagen een 40, 50 hangen een beetje van het waar. Dat zijn mensen die fietsen 1 dag mee. De organisatie die doet er veel aan, die zet hele leuke tochten uit. En ja, het is heel erg gezellig om hier te fietsen door heel de omtrek heen. Wat spreekt u aan Noordoost-Friesland? Nou, eigenlijk alles. Landschap, de water, de dorpen, ja, gewoon heel Noord-Friesland eigenlijk dan, zo heel de hoek om hier te fietsen. En zeker als het weer natuurlijk een beetje mee zit. 1 keer afvaart per jaar horen, maar die mensen weten van, zij al een briefje mij kregen van de man, dat die vaart is om het hele horen en het jaar horen. En dat kan best op het moment dat het nou even druk is, want er staat nog een peer watje, dat misschien wel gewoon een horen watje maar. Nou ja, dat is het risico. Voor volgend jaar, 15e jaar, ga je dan nog wat speciaals in de Hollen? Wij hebben wat speciaals in de Hollen, maar ja, dat leven we dus net eruit. Ik denk 14 keer. Dus jullie zijn er van het begin bij? Ja. En ik ben een serieman. Een serieman? Als ik ergens mee bezig ben, vind ik het leuk, kom ik elke keer hier weg. Het is, maar de Jermers is het 2,1 keer 6 sfeer, royaal. Hij is wel berekenen, ja. Wat vind je nou zo mooi aan de Lauwersland Fietsvierdaagse? Nou, het is Bob in Friesland, Groningen, lekker rustig, net te druk autoverkeer daar in Ballenstreek. En ja, de natuur is verrassend mooi, vind ik, de afwisseling. Pontbaas Gerrit Postema van de Zonnepont, dit is een hele bijzondere boot, hè? Ja, absoluut. Het is een hele bijzondere boot. Deze boot die vaart op zonne-energie. Nou, en zoals u ziet, al deze zonnepanelen hierboven zorgen voor de energie. En je hoort geen motor eigenlijk. Je hoort een klein beetje de schroef draaien, maar verder hoor je niks. Dus het is een zeer unieke boot. Het is nou vandaag geen zonnige dag. Kan de bond de energie opslaan? Ja, dat is mogelijk. De zon hoeft niet volop te schijnen om energie te krijgen. Ook met bewolkt weer geeft u nog voldoende energie aan de accu's. Nou varen op dit moment de mensen van de Fietsvierdaagse mee, maar de mensen in de regio, hoe kunnen die meevaren? Nou, die kunnen zich gewoon aanmelden via de receptie op de camping Lauwersoog. Of zich aanmelden via het Boze Wijf. En er is altijd mogelijkheid om op te stappen, dus de informatiepunten zijn er genoeg om deel te maken van deze veerpont uiteindelijk. En hoe vaak vaart de veerpont? Hij vaart vanaf deze week vaart hij iedere dag. Exacte tijden weet ik niet, maar wat ik zo heb begrepen, dan vaart hij om de uur en om het half uur.